Een voetganger is woensdag vandaan gereden op de Terbaanseweg in Remun. De bestuurder van de personenauto wilde vanaf de brede weg de Terbaansweg inrijden, maar zocht daarbij de overstekende voetganger te laat. Meteen was duidelijk dat er sprake was van ernstig letsel en daarom werd er ook een traumahelikopter richting Remun gestuurd. Het slachtoffer is per ambulance naar de afrit van de A73 gebracht, waar op dat moment de traumahelikopter landde. En de traumaarts is vervolgens aan boord van de ambulance metgereden naar het ziekenhuis van Maastricht. De oprit van de A73 bij de Koninginnelaan richting Roertunnel is om die rijen enige tijd afgesloten geweest voor verkeer. De toedracht van het ongeval op de Terbaansweg is ter plaatse door de politie onderzocht.